oefening step-up in de speeltuin. Bovenste been, stapje op en terug. 15 keer de ene kant. Daarna 15 keer de andere kant. Je raadt hem al wel. De hoogste boek is het zwaarste. Is dat te heftig, pak je een lagere. Oefening de plank met de schommel. Je gaat planken, handen op de schommel. Je duwt hem naar voren en rustig terug onder de schouders. Heb je vaak last van je schouder, dan pak je de gewone plank. En anders duw je hem naar voren en terug. Deze ook 15 keer. We komen bij de pull-up, bij de koppelduikrek. Hoe lager je het rekje pakt, hoe zwaarder die wordt. Je gaat eronder hangen. Schuif dus onder de handen. Dan trek je jezelf op naar de stang. Rustig terug. Je hebt je voeten op de grond. Je heupen duw je omhoog. Dan trek je op en rustig terug. Er staat 15 keer. Maar ik denk dat je al bij 10 dat je hem al aardig uitdaging hebt. Dit is de laagste en de zwaarste. Je kon natuurlijk ook deze pakken. Een hogere versie. Hang je eronder en trek jezelf op.